Waar is de cake voor? Ja, hé, voor de burendag. Is dat vandaag? Nee, maar we pakken... In de straat pakken ze zelf de buren buren. De junten de buur moest snoeien, je kunt ze in een container. En dan werd samen koffie gedronken met pauze. Kijk, En dan gaan we wel weer. dus je ziet, maar je woont hier niet. Nee, Je ziet, er is maar te kijken naar binnen wat hij woont. en je doet voor de buur raam Nee, Hè? dat is voor de schoendochter. Oh, Omdat met dat snoeien is stub op de ramen gekomen. En morgen had het familiedag. morgen heb je familiedag. Ja, de schoendochter. Oh, oké. Hé, hey, Sander, kom ik met af. Sander, kom ik de ramen wessen, is een stub op van de ramen af. Samen met de bladeren snoeien in die takken. Ja. Kijk, en dat noemen ze nu samenwerken. Kijk. Kijk, de buurman is er nog voor bezig. De buurman is bezig geweest. Hij heeft ze gesnoeid, de buren. Leuke buurt. En het geeft via het Goeiedag. VOG. Goeiedag. Via het VOG heet dat. Ja, wij ondersteunen. Ondersteuningsgroep. Stichting Veteranen Ondersteuningsgroep Parkstad. Veteranen. Ja. Had ze nog nooit van je huur? Jawel. En voor Oh. voetballen niet. Pardon? En voor voetballen niet. Vorig jaar zijn we nog in Valkenburg geweest, die 3 weken toen met die overstroming hebben we daar ook bij de kerk geholpen toen. Heb je er ook mee geholpen? Ja, alleen toen rode shortjes aan. Hebben we gans goed gedwijld. Ja. Kijk, ik ga nog eten honger. Maar oom, wie biedt het aan? En Dokko te zoen dan. Ja. Waar heb je de cake nou gelaten? De cake, wel eens een stukje cake. Ja, dat is het allemaal waar. Daar zit die mevrouw met de cake. Dat heb je gezien hoe de venster is gestopt. Is de vrouw des huizes. Dank de cake even voor Is de vrouw des huizes. Kijk. Ja, Hallo van vrouw die- des huizes. Ja, hallo. Maar ziet je dan ook, ziet je ook veteraan? Nee, ik ben zelf niet veteraan. Nee. Maar dat is ook dat man. Dat is mijn partner. Ja. Die partner. Ja. En die is Dat je wel nu de veteraan. cake hoor. Ja. Maar de banaat is dat. Maar je ziet ook, ziet je ook veteraan? Ja. 13 brigade. Ja, ik heb in 13 passagiers gezeten. Oké. Maar ook op uitzending voor Joegoslavië. in Joegoslavië. TV. Dat is al wel even geleden. Ja, dat is die terug, maar van binnen niet. Dus, Was niet zo'n. dat is ook Niet zo'n succes, hè? Nee, ook niet zo. Ja, ik vind het zelf geen fijn thema. Nee, Ja, nou dat ja. kan zeggen. Ja. Het is wel. Je draagt het wel op het hersen. Ja, het is een stuk van binnen. Het is in principe een deel van je leven. Klaar, zo Ja. is het gewoon. Het is alleen dan de driving in de maatschappij is gewoon niet zo makkelijk. Nee. We hebben dan de pech, dus René en ik voorzien alle 8200 afgekeurd. Ja, en dan ga ik dan vergeet die verveling in te hakken. Ja, dan moeten we dat doen en zodoende is dan de stichting opgericht eigenlijk. Ik ben wel eens, volgens mij ben ik er wel eens geweest. Er is staat er ook niet een tank of iets boeten of een jeep of wat dan ook, hoe dat, Oh nee, waar dat jullie is... samen kunnen komen. Veteranen in Nut. Ja, Dat is niet meer net. is dat niet meer? Nee, MDK geloof ik was het toen. Ja. Want daar zien we met de onderweg ook wel eens, geweest. Dus, Nou ik zou zeggen, pak lekker een pakje cake. Kijk. De camera misschien ook, of dadelijk. Alsjeblieft. Ja, jij moet nog even, jij moet met 2 handen werken, hè Ben? Oh, dat kan ik wel. Hey, maar ziet je ook samen, heb je je ook samen in het boeteland gezeten? Nee, maar wel zijn we bij de eenheid gezeten, bij de genie. Ja, dat is onze kennis eigenlijk. En ja, we doen eigenlijk de ondersteuning. Hè. Wij zijn meer zeg maar, ja, de planners. En dan hebben we ook nog de uitvoerders. Dat zijn allemaal vrijwilligers eigenlijk die dan de klusjes meedoen. Zoals nu zijn we eigenlijk wel een klein groepje. Normaal zijn we maar een groep van 6, 7 man. En dan doen we dan ook maatschappelijke ondersteuning. Dus de mensen die het niet financieel kunnen, via de gemeente problemen hebben. Ook de gemeente bij ons op het merk. En dan doen wij dan de klusjes oplossen. Zo kosten zo laag mogelijk. Dat de mensen toch ook vooruit kunnen. Vrijwilligerswerk. Het is allemaal vrijwilligerswerk. Dat moet Ja. je ook Gewoon daarvoor hebben we de stichting. En, ja, dat beetje wat we krijgen gaat aan de stichting en dan krijgen de jongens krijgen dan Van bovenaf beginnen. natuurlijke ondersteuning van zwemmen en barbecue. Gaan we leuke dingen voor doen. Dat is eigenlijk de insteek. Zit er ook Dus op ook, de Ja, want ik hoor. Oh, kijk. Naar beneden, naar boven en naar Jong geleerd is. Juist. Dat is ook dokter.
dat is mijn, ja, Schoondochter. dat is mijn dochter. Ja. Kleindochter. Nee, dan moet je het trapladdertje verpakken. Het staat hier om de hoek. Maar dat is meer voor de maatschappelijke ondersteuning. Dat wij Ja, maar ik hoorde net Ja, van pak het hem, trapladdertje. jullie zijn allebei Dat staat om de eigenlijk hoek daar. grotendeels arbeidsongeschikt. Ja, En dat ja, zijn ja, de kleintjes door van de PTSS buren. Ja. eigenlijk. En dat is eigenlijk ja, slecht slapen. Ja, en wij voor de burgermaatschappij overdag ben je niks meer waard. Omdat je eerst slecht slaapt en de baas die kan ook niks meer met je. Dus vandaar dat je dan ook ja, eigenlijk wat minder gaat doen. Ja, en ik kon niet op de bank blijven liggen. Ik moest toch in mijn kopje bezig blijven. Dus dat is eigenlijk de drive om toch iets te doen. Maar dan maatschappelijk. Dat lijkt me Maar nog niet. ook in Joegoslavië geweest? Ja, Joegoslavië, Macedonië, Afghanistan. Ja, ik heb daar 15 jaar gezeten bij Defensie en 4 uitzendingen gedaan. Dus, ja. Dus mijn kopje zat wel eigenlijk een beetje vol van alles, eerlijk gezegd. Maar Ja, hoe is het nu? Nou, omstandigheden gaat goed, ik ben bezig en zolang ik bezig blijf, ja, dan blijft je hoofdje blijft dan ook lekker bezig en dan gaat het wel goed. Maar als je stilvalt, dus als je de hele week niks te doen hebt, ja, dan komt de muur op je af en dan ga je in je eigen wereldje zitten en dan sluit je helemaal af. Ja, dat is niet goed en daarvoor doen we ook met de veteranen juist naar buiten gaan om ja, zeg maar referentiepunten, want als je alleen thuis bent, alles wat je denkt is goed, maar zo kom je ook mensen tegen, je praat met mensen en ja, je hoort andere meningen van mensen, ja, die deel je dan met jezelf van oké, daar kan ik leren uit trekken. Ja. En daar is het eigenlijk ook voor ja, de veteranen die dan eigenlijk problemen hebben of zich alleen voelen, ja, om die naar buiten te halen. Van kom lekker naar buiten, we gaan wat dingetjes doen, ga lekker mee zwemmen, ga lekker mee sporten, dat soort dingetjes. Want dat doen we eigenlijk daarnaast. We doen de ondersteuningen, maar daarnaast met de financiële middelen die we dan krijgen, gaan we sporten, zwemmen, wandelen. Binnenkort gaan we naar de NATO-bunker in Maastricht, hebben we een rondleiding. Ja, dat betalen wij dan als stichting gewoon voor de ondersteuners dan de kosten. Ja, dan komen ze gewoon lekker eruit. Dat is de andere kant van het werken, zeg maar. Ja. En waar haalt de stichting zijn financiële middelen vandaan? Gewoon eigenlijk door wat klusjes bij mensen te doen. Dus Oké. onder in ieder geval onder de grens van ja, wat normale prijzen zijn. Maar meestal gaat dat wel via de gemeentes. Dat we toch een controle erop hebben door maatschappelijke werkers en de gemeentes. Waar we, ja, dat we niet misbruikt worden door mensen die wel kapitaalkrachtig zijn, om dat een beetje tegen te gaan. Dus, Ja. pakken. Hou maar Ja, vast. oké. Nou, dus ja, zo werkt dat een beetje bij ons. En hoe lang kennen jullie elkaar? Een dik 1,5 jaar nou, ja. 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 Nog niet zo lang. En ik heb papa sinds mijn geboorte. Nee! Ja. Wat weet je nog van dat allereerste begin? Dat papa er was. Ja, mama. Kijk, dat is het belangrijkste, hè? Ja. Nou, hoe oud ben je nu? 11. Oké. Volgend jaar juni word ik 12. Zo, heb ik klaar. Oh, oma is klaar. Oma heeft jou geleerd hoe je de ramen moet... Dat wist ik al. Oh, dat wist je al. Maar ik heb ook van oma heel veel andere dingen geleerd. Oma die leert mij heel veel. Daarom ben ik heel trots op oma. Oh, Wat heb je nog meer allemaal van oma geleerd? Geld sparen. Maar dat doe ik nog steeds niet, omdat ik het niet ja, maar ze was dat ze naar oma oma kwam. goed was. Nee, Oh, kijk papa, dat is ik leuk, pak wel weggeld. eten. Dan moet Je je... moeder, oma heeft gewerkt. Ik ook. Maar oma is dus ook bij de stichting. Ja. Ja, ik ook. Ah, Johan. Ja, Van het begin af. die stond ook vanaf het begin al bij de club. En dan Jan ik met. Want je te doen is het vliegwerk, Jan ik met. Ja. Al is het op de container passen met vroeg of zo. Vind je dat er in Nederland genoeg aandacht, waardering en respect is voor de, voor de veteranen? Het is niet te zoeken. De jongens pakken zich onder elkaar. Maar bij boetenaf is het erg eng. We lossen het eigenlijk allemaal zelf op voor onszelf. Ja. Als we We doen veteranen de tegenkomen in jongens de onder problemen, zichzelf. dan proberen wij toch al de lijnen te gebruiken die we hebben om de veteraan te helpen. Dat is meestal via het Veteraneninstituut. En als dat niet echt werkt, ja, dan pakken we andere bronnen die we ook dichtbij hebben. Om daar eventueel toch iets te kunnen kijken van, stel we hebben een veteraan in het probleem met geen financiële middelen, ja, dan gaan we gewoon eten inzamelen. En dan krijgt hij gewoon een kratje en zeggen van oké, wat is het probleem? En dan gaan we dan kijken via een andere maatschappelijk werker of er iets geregeld kan worden, zodat hij toch ja, in het proces komt, in ieder geval dat hij weer een stukje vooruit kan. Ja. Zoals we vorig jaar hebben een jongen, ook een veteraan in Brunsum verhuisd. Die zat in een noodwoning, ja, die moest dan naar een andere noodwoning. Ja. Het was best wel een bureaucratie om dat te regelen.
En uiteindelijk hebben wij dan gezegd van oké, wij als veteranengroep verhuizen die jongen gewoon. En ja, dat doen we dan kosteloos. Hè. Dus een veteranenprobleem, dat doen we dan kosteloos. En dan, ja, dan lossen wij dat probleem gewoon op. En ja, die jongens zijn heel erg geholpen. Jullie zorgen voor elkaar. Ja, dat is het Ja. gewoon. Als Ja. iemand van in ieder geval van de veteranen een probleem heeft, ja, dan daar zijn we eigenlijk, is ook eigenlijk de doelstelling. Veteranenondersteuningsgroepen ondersteunen elkaar. We ondersteunen ook de oudere veteraan, zeg maar. Iemand die een kast moet verplaatsen die 80 jaar is bijvoorbeeld. Ja, stuur een mailtje naar de info en dan, ja, dan krijg je Sandra krijgt dan een mail binnen. En die plant dan in van ja, even een kastje verplaatsen. Zoals van een week of 2 weken geleden hadden we een man. Het was geen veteraan, maar dat was ook, dan gingen ze de verwarmingsketen gingen ze vervangen. Ja, die had daar een wasmachine in de droger staan in het hotel op de struik. Maar ja, die man van 80, die kon niet die spullen eruit halen. Ja, dan gaan wij dan even helpen om dat even buiten te zetten en de volgende dag weer binnen. Nou, dat zijn die kleine dingetjes eigenlijk. Maar dan is die stichting is meer dan alleen maar vrijwilligerswerk.